2, 3, 4. Ladies and gentlemen, please take your seats. The show is about to begin. Conta by querido viewer, querido televidente, bem-vindo em outra edição de The Brunch with Maui Show, variety podcast. Caminha me sinta conversa sempre com meu co-host slash invitado interessante, gente que bom não conhecer, pero que te encontra super curioso para contar-nos coisas que bom não estava de saco de tomar lugar aqui na show. Awe meeting não pero dois invitados. Pero para mim sempre me dou crédito na estão escutando o programa aqui possível e nós está gravando o programa aqui através for de veranda na Landhuis Vredenberg. Nós depois na veranda na Bramenweg 205200824 em nome por Yama para boa reservação se você organizar evento, casamento, nascimento, qualquer celebração que você tem aqui nanto lugar ideal que nós por hasi essa aqui e por motivo é também nós grava o programa aqui na para donabo assim tique feel também de que o programa que está trazendo tem o programa aqui tem o podcast aqui nós está para business and economy nós está para natureza e medio ambiente, nós estamos também de escrever desenvolvimento que tem IT, software, apps, social media, nós temos urban reports, também nós estamos riba Hollywood News, pues, botamos podcast que cobre todo tipo de tema. Nós estamos para aqui riba entre outros também economia, em particular economia local. Sobre mim invitado de AWE, nanta iniciadora de projeto que está dando pista mais tanto de que está produzir aqui na show para o qual trata alimento. Por motivo aí também me chama bom menino na me invitado Reine Keizer e Berber van Beek que ao acompanhar-me e lo duna buscan também comentário riba e notícia não conhecem den e show que me preparar para buscar trobe awe Berber Reina bom bini den Brunch with Maui Show para e viewer na televidente na me tá para compartimento com não compreender me bom pero dor ko não tá preferar expressar na mes mais me possível não tá para holandês back pero nós podemos e show para grande parte no papiamento e me que comida chá de mesma hora também que para ajudar-nos a criar nanta sorte também para o show aqui está possível. So, este é brunch show e brunch está da parte do show. Shadi, danke a trobe. De mes é invitado a conhecer cerca bota também. Danke a trobe como me portei aqui, não? Welcome. No, claro. Wordt dat brief te rende? Danke a trobe. Seguro. Para bom, bastante no monumento nacional. Aqui tem que ir nos fotos. Sim. E Green Force Live and Kicking. Interessante nang. The Hidden Green Movement. Sim. En nang concerto tá interessante. E nang meta nang interessante por causa. Eu quero você não conversar sobre show aqui não tá. Essa conversa acaba, não tá body land um aí. Ok. Aqui não tá para aqui. Ok. Vamos dizer aqui lo que não tá hasi. Sim. Aqui não tá bem cabra bateu. Hope. Entendi. A UEL disse que o viewer televidente disse que preferar produto local. Sim, claro. Sim. E Hope de nos produtos, ela muito que dentro tá premindo da monte aqui. Bom, danke trobe. Esse aí está nos huésped aqui na Shahadi Edin, proprietário de Landhuis Vredenberg e também de veranda. Caminho pues nos está tendo esse show aqui. Sì, net mi introdursi possiamo mi lasciare di background mi mestre donele shout out urato. Laganos bang começar com a pergunta com tour ecos que a começar com the Hidden Green Movement a começar.
Kikweta. Kikweta. De Hidden Green Movement is een awareness campagne die laat zien wat we allemaal op Curaçao groeien. Wat er allemaal gebouwd wordt. Wat er niet alleen aan groente en fruit, maar bijvoorbeeld ook aan dierlijke producten allemaal op Curaçao wordt voortgebracht. We laten zien wie de boeren zijn. We laten zien wat hun productiemethoden zijn. En allemaal met als doel dat we mensen bewust maken dat je voor lokale producten kan kiezen. Want als je kiest voor lokale producten, blijft het geld in de economie. Zorgen we voor een sterkere gemeenschap. Eet je ontzettend gezond. En ja, met z'n allen worden we sterker. Misschien nog iets toe te voegen. Ja, nou ja, het is ook dat het geld in de economie vooral blijft. Maar ook voor het milieu met global warming om dat tegen te gaan. Dat je meer lokaal koopt in plaats van dat er voedingsstoffen vanuit Europa of Hawaii of wherever het vandaan komt. En ja, we hebben ook een logo waarbij je dus zichtbaar kan zien van wat lokaal is. En hoe hebben jullie de rollen verdeeld? Want volgens mij worden de interviews die worden door Reine gehouden en jij zorgt meer voor het beeldmateriaal, hè? Ja, we doen het echt samen. En met een enorm team aan vrijwilligers. Ja, we doen echt een team van 50 vrijwilligers ongeveer inmiddels. En eigenlijk kwamen we gewoon, toen ik weer terugkwam op Curaçao, toen keek ik rond en dacht, hé, er zijn zoveel knoeperen aan, maar waar zijn ze en wat doen ze? Ja. En we zien ze niet. Dus, mijn background is fotograaf en permacultuur. Permacultuur zijn ontwerpers. Want je hebt in het verleden de passado boasi documentaal daarmee, no? Documentario. Ja. En we hebben ook in het verleden hebben we dus ook permacultuur, heel veel background knowledge daarvan. Dus die combinatie van fotografie en permacultuur kwam bij elkaar bij de filosofie. En toen zei ik, hey Rijn, ik heb een idee. Laten we de boeren meer zichtbaar maken. Ik dacht, nou, ik ben binnen 3 weken klaar. Reina dacht, nou, 3 maanden. En nu zijn we een aantal jaar verder. Want het intention, dus de bedoeling was om dit tijdelijk te doen. Ja, het is ook echt een tijdelijke campagne geweest waarin we iedere maand een boer in de spotlight zetten. De boer die hadden we gekozen eigenlijk vanwege de productiemethode, de producten die hij voortbracht, de manier waarop hij of zij in het leven staat en daarmee de verschillende culturele achtergronden om te laten zien, hey, die enorme variëteit hebben we hier op Curaçao. We hoeven dat niet allemaal van ver te halen met een vliegtuig met een boot. We moeten gewoon kiezen voor wat we hier verbouwen. En om dat een impact te geven dachten we, nou dan doen we dat voor een jaar. En we hebben jaar. Het is 1,5 jaar geworden. In alle kranten, met alle kranten hadden we afgesproken dat 1 keer per maand op een vaste dag in alle kranten hetzelfde verhaal verteld zou worden over de boer gepresenteerd zou worden. En op die manier dat we een soort mediabom zeg maar konden lanceren. Het werd die dag dan ook via de social media bekendgemaakt. Op onze website werd de nieuwe boer onthuld. En zo kweekte meer en meer nieuwsgierigheid van hé, en wat gaat er dan volgende maand komen? Dus op die manier zorgden we ervoor dat er op een hele leuke manier meer awareness werd gekweekt. En ja, de productie van zo'n campagne kost ontzettend veel tijd, energie en ook wel geld. En daarom hebben we het als een tijdelijke campagne neergezet. Want ja, wij hebben dit eigenlijk vrijwillig gedaan. En op een gegeven moment dan, wil je ook andere dingen doen met je vrije tijd. Dus vandaar de tijdelijke... Maar het is uiteindelijk iets heel moois geworden. Ja, zeker. Het is eigenlijk wel groter uitgegroeid dan wat we eigenlijk hadden gedacht. Het is ook een grassroots, dus van onderaf naar boven toe. Dus van voor het volk naar het volk toe, dat zij de informatie en de kennis krijgen en dat dan van daaruit ook de verandering van bovenaf komt. En het leuke is dat we heel erg ook uitgenodigd zijn voor presentaties, voor eigenlijk ook besprekingen van hoe kunnen we dit verder aanpakken van bovenaf. Dus dan hopen we dat we uiteindelijk in het midden de movement creëren. Nou, dat mensen niet denken dat wij, dat ze daar niks van zullen zien. Pas sobra dice que die mensen televidente e viewer nós tabang pues visitar a website de Hidden Green Movement. Essa aqui tá diz para donar uma introdução de quem me invitaram a andar esse man aqui.
Nós trabalhamos passar aqui com a esse man de 5W Press atrás de Lomba e disse que nós vamos continuar com a parte de The Hidden Green Movement que realmente vale a pena para ter distribuir essa aqui. E agora, meu co-host não dá aqui notícia não onde come, não sabe mais ou menos aqui que também tem show de agora, que a notícia não bastante impactante a trobe. Vou brincar minha website maneira de conhecer via de 5wpress.com e se você vai 5wpress.news, agora você chega arriba a página com a última updates de notícia que tem. Pues nós estamos começando com mais recente, nós estamos repassando esse man e nós estamos começando com artigo que nós escrevi mais ou menos semana passada que está regardando aqui no efeito direto social. Esse aqui é artigo, artigo evergreen, como porque dali é saber de futuro para sobre o conteúdo não cambia e não perde seu valor noticioso, mas vou mesmo por mim aqui não trata aqui não pues de 10 efeitos negativos de rede social que é banda escura de rede social e nós resumimos aqui que o artigo aqui trata entre outros aspectos de cyberbullying, uma coisa que nós também também para social media, outra coisa que nós também é tur a imagem perfeita que nós também riba social media te conduzir também a autoestima reduzir. Social media tem efeito também riba nossa saúde mental e tem característica adictiva, pois que por conduzir na adicção, então me te quer que bem futuro também me vai papel com FMA riba e tema aqui sobre é problema que não também está notando tem aspecto de desinformação, misinformatie op social media. Social media também ocasiona atenção deteriorar, que men vamos dizer atenção, bueno por puta op atenção riba para muito op tempo. Rede social também está recebo sujeito também na gente não tem mal intenção, a gente não nos visa tá se acto na imoral, não approach por muito não, pois vamos estar consciente de isso aqui. Social media também 50 tem dor, bota bezig te viola bo próprio privacy tem hora com informação que bota compartilhar e não. No momento que bota adicto na social media também, tu bota comunicando somente através de social media, isso aqui por conduzir a uma isolação social também. E coisa também que dia para dia nós estamos mirando riba social media tá material inapropriado. Então, body aceita cair entre outros, você coisa que tem mais a ver com por sector de adulto, entretenimento para adultos na nós visa. E aqui também pues maduna conselho final, não para o risco de plataforma social, é sempre bom para notificar a autoridade em caso de suspeito sério de abuso ou para tomar contato com a organização de maneira FMA se tem problema com adicção na social media. E aqui não vou primeiro também vários fontes comigo a consultar. Para o qual trata o tema aqui, esse aqui está artigo que vou compartilhar também com outro maior e com outro que pode interessar. Bij die verslaving was het laatst had ik een fotoshoot in een afkikcentrum. En toen vertelden ze dat er heel veel afkikcentrums nu aan het groeien zijn voor mensen die helemaal verslaafd zijn aan social media, aan het scrollen, die dan 12 uur per dag alleen maar doelloos zitten te scrollen. Ik vond het best wel heftig en toen ik dat zo hoorde van wauw, dus er is een afkikcentrum voor het scrollen op de telefoon. En ook jezelf opnemen, dat wordt op een gegeven moment dat wordt verslavend. En dat zorgt natuurlijk voor een nodige probleem inderdaad. Ja, en die mentale state of mind ook, dat heb je zelf ook natuurlijk. Ja. Wij proberen dan met de Hidden Green Movement proberen we juist positieve impact te geven in plaats van
Ja. Weet je, dat je juist mee kan doen en erbij kan zijn en zelf impact kan brengen. Ja. En we laten ook zien dat je eruit kan gaan, dat je naar de markten kan gaan die georganiseerd worden, dat je naar de boeren kan gaan die zelf een product aan huis verkopen. Ja. Dus op die manier dat je eigenlijk meer experiences outside de phone krijgt. Ja, precies. Ook al zijn jullie op social media actief. Ja, zeker. Ja, er zijn ook positieve dingen. Nee, maar er zijn voldoende positieve dingen te vinden op social media. Het probleem is, er zitten gewoon heel veel die algoritme, en het verslavende aspect, hè, dat mensen al heel snel bepaalde dingen blijven herhalen zonder dat we het door te hebben, dat ze telkens naar hetzelfde blijven kijken. En dat je zoveel tijd gaan kwijt bent. Voor mezelf kwam ik op een gegeven moment erachter als ik s'nachts even wakker word, dat het voor mij heel makkelijk was om die telefoon te pakken. Dus ik heb mijn telefoon er niet meer. Ik gebruik hem niet meer als wekker. Ik heb nu gewoon weer een wekkertje. Ja. En de telefoon ligt ergens in de woonkamer en die blijft daar tot de volgende dag. Ja. En wij hebben nog het geluk dat we uit de oude tijd komen zonder telefoontjes. Ja. Maar al die kinderen die nu opgroeien, en niet zonder die weten niet deze. Dus die hebben geen referentie. Dus ik weet niet hoe goed zij nou kunnen scannen van hoe verslaafd ze zijn. En wat voor mentale impact van ik moet weer goed zijn. Ik moet meedraaien met deze mode of met dit, want er wordt toch de hele tijd geïnteresseerd in dingen. Je krijgt alleen maar als je één ding aanklikt en je er nog meer van dat. Dus dat is best wel, toch ook wel een beetje zorgelijk. Ja. Nou, daarom schrijf ik ook dit soort artikelen, om mensen dus wat bewuster te maken. Paciënten en consciente pues como nos vestir toma nota de riesgo nan anche pues sobre de futuro de nos yunan também depende com nos de deal com e tipo de tecnologia nan e plataforma nan anche pues sobre maneira me descibicaba e plataforma nan anche nan tem banda escuro como me servira consciente de gel. Assim pues estava começamento de semana depois outra notícia. Bom, amante de película de action. Outra notícia que eu estava dizendo aqui está com a companhia de produção Marvel está trazendo de 4 películas de Spider-Man. O produtor Kevin Feige, que está na cabeça de Marvel, a bisa sa que revista Gizmodo. E esta de mesmo follow-up para Spider-Man No Way Home, que estava por bisa de 3 películas de Spider-Man. Que sali bouw die Disney, que estava super exitoso by the way, bom por isso se de tour película de Marvel bouw de Disney, pero Spider-Man No Way Home definitivamente estava com éxito e esse abuta com vamos dizer que é algo diferente também para sobre de 2 películas de Marvel que tem de 4 partes depois de Captain America, dus para amante de cine por ganhar a declaração de Kevin Feige pues via link como je bota ding artikel aqui para botar dele from the horse's mouth maneira dan dus kijken jullie naar Marvel films? Af en toe. Nee, ik vind het wel mooi. In de bioscoop of zo, dan heb je ook die effecten er allemaal bij, dan vind ik het leuk. Maar niet dat je de verhaallijnen kent of zo? Ik ga niet zo diep dat ik inderdaad alle karakters en alle... Nee, daar ga ik niet helemaal in. En jij kijkt er helemaal niet naar? Mijn superheroes zijn de lokale boeren. Ja, precies. Dat zijn mijn idolen. Dat zijn mijn Spider-Man. Dat zijn jouw Spider-Man. Esse pues para lo qual trata o tema de Marvel, esse man aqui também tem tique mais informatie disponível. Jullie hebben natuurlijk gehoord van die grote error, die grote storing die er was. Dat betekent een storing mondiaal, querido viewer. A nível mundial, com a bota com o aeroporto não estava a funcionar mais, banco não estava a funcionar mais, estava tem companhia mediática que não estava a funcionar na direita mais. Voor Austrália estava tem notícia de chegar de supermarkt na caminho para por usa e carga de self-scan mais. Entretanto, pues tem pouco mais conhecido, tem a maneira minha indicar anteriormente acaba. Tem solução disponível, mas tem hora bom ser de gente com conhecimento técnico para ajudar que sabe. Mas está de conta relevante para quedar na altura de coisas que se a companhia ou qualquer outra coisa comportar a queda afetar door die storing aqui, tendo em conta que
ting hen en mal intention, dus mensen met slechte bedoelingen, hoe te buscar manera de oferecer serviço na que câmera dus. Não, esta câmera aqui. Perfeito. Dus ting hen en Mr. Tene cuenta pues que ting hen en mal intention, que está presentando mesmo como trado na CrowdStrike, então bota donando acesso pues na bo sistema na. Dus tá bom para nós estar na altura de estar aqui e ter em conta que sim. E botar dus mais, se você quer mais informação, se você aborto afetar door die storing aqui, lo me viste sin aqui, check hier artículo aqui sobre mim, aborda parte de links também com participação na CrowdStrike, como te chega aí não, e também advertência com o diretor de CrowdStrike, George Kurtz, aduna em revista Bleeping Computer. Ja, dit is echt. Soms denken we, oh, het was een storing, het is alweer voorbij. Gelukkig maar, we gaan door met de dagelijkse gang van zaken. Maar zo'n storing, in het groot kan het ook betekenen dat mensenlevens in gevaar komen. Je kan patiënten niet meer vervoeren van de ene plek naar de andere plek. Of je kan producten die mensenlevens kunnen redden niet meer verplaatsen. Maar als we kijken naar wat het betekent voor Curaçao, stel er zou een week lang geen vliegtuig meer kunnen landen. Ja. We zouden honger krijgen. Er waren op een gegeven moment problemen met bepaalde vluchten. Alleen ja, het vliegveld Curaçao International Airport kon daar niks aan doen. Het vliegveld zelf is niet geraakt door deze storing. Maar ja, American Airlines die landt hier, KLM die landt hier en die hadden dus wel problemen met deze storing. Ja, dus, en dit was niet kwaad bedoelde storing, het was gewoon een storing. Maar het is wel een goede wake-up call van hoe kwetsbaar wij zijn en hoe gevoelig al die technologische ontwikkelingen en hoe eigenlijk, hoe super kwetsbaar wij zijn. En we gaan er altijd nog vanuit dat het dan goed beschermd is en goed geregeld is, maar blijkbaar is het dus niet. En als er iemand is met een kwaaie bedoeling, als die daar binnen kan komen en het hele systeem plaats kan zetten, dan hebben we een groot wereldprobleem. En dat gebeurt nu ook voor een deel, hè? Want je ziet nu dus dat meteen bepaalde figuren opduiken die dan zichzelf voorstellen als medewerkers van CrowdStrike. En ja, je geeft ze dan, vrijwillig geef je ze toegang tot je computers. Dus, het zijn hele enge ontwikkelingen voor de kwetsbaarheid voor ons. Sí, te costan pero es solución definitiva pues por dura un par de semanas, pero me que cosa que te solucionar pero manera aberta te indicar é coisa que dá olhar para o futuro, que por passar no momento que ainda não lá nos pisa se estava tem mal intenção, dan wordt de hele boel platgelegd. En tot de coisa que nós também acaba de hora com ataque na dirigir para certa companhia. Of we moeten winnen. Dus hoe gaan we betalen? Hoe gaan we spullen invoeren? En dat hadden ze laatst ook met Duo, hè? Met Duo também estava tendo dado momento problema com onde é serviço não aguenta usar. 60.000 e-mails op straat. Wow. Ja, klopt. Ja. En het is kwijt, als het op straat ligt is het kwijt. Is het weg. Ja, je kan het niet meer binnenhalen. Nee. Je kan niet meer zorgen dat het wordt afgeschermd. Ik denk in dit kader ook wel handig om te weten, 90 tot 95% wat op ons bord ligt. Dat we ook straks met die heerlijke brunch die jij voor ons hebt georganiseerd. Ja, 90 tot 95% komt vaak uit het buitenland. En ik weet hier bij de veranda wordt er veel worden veel lokale producten gebruikt, maar als je naar de supermarkt gaat, ik weet dat meer dan 90% sowieso wordt geïmporteerd. En wij willen de nadruk leggen op koop lokaal, want als die vliegtuigen straks niet meer vliegen, willen we wel eten. Ja, en als je bijvoorbeeld kijkt... Nou, willen we. We moeten eten. Niet willen. Ja. En ook als je kijkt naar toen de grenzen dicht werden gezet door Venezuela, zag je ook in de supermarkt gelijk dat er veel minder verse groente en fruit beschikbaar was. Ja. En duurde het even een aantal weken voordat er weer groente binnen zou komen, maar volgens mij moesten ze op een gegeven moment uit de Dominicaanse Republiek importeren. Veel duurder. Ja. Dus het is...
beter om alles lokaal, dan ben je ook minder kwetsbaar. Dan moet meer resilient. Daar heb ik dadelijk wat vragen aan jullie over, dus daar komen we zeker nog. En het heeft natuurlijk ook met de centen te maken. En zo komen we ook langzaam bij, nog steeds aan de zin een poco naar het thema aan de aanbieden, Reina en de Berber te traden. Pues nós estamos orando agora aqui para notícia for de Brasil. Nós estamos mirando aqui na tribom. Isso aqui está o que nós chamamos cação de praia. Então, o que está passando? Científico não abem descobrir cocaína dentro do corpo de animal aqui. Parece que é tribom aqui na igra está aqui não. Aqui na parte links, não sei. Na igra está aí. Toch reacção aqui me deu tudo, calma, não, me igra está aqui não. Sim, não, na igra aparentemente tem 100 quantidades de cocaína que não tem outra espécie não pegar com a costa de Brasil. É soort de tribom aqui, na holandês não tem mais scherp snuithaai. Sim, me disse que me não vai buscar nome na latim, maar het zit ja scherp snuit ja, want het is snuif. Não. Lo que havia resultado é tribuna aqui aparentemente não consumir droga que também capa tem água de costa. É suspeito principal é tribuna que não absorveu o resíduo de laboratório ilegal de cocaína em jungle de Colômbia, de Brasil, de tipo de lugar. Então a cocaína também capa tem na mão. Via de rio, né? Então, é tribuna que soort aqui em particular a bem resultado de ta guarda roupa de cocaína e dena igra e também dena spirna. Dus é coisa mesmo que se botar na Brasil, então, já tem cuidado se botar bem como sope de tribuna contra em todo caso se está sope de cação de praia para botar seguro como não está. Ja, mandando cocaína dentro. Ja, obviamente, ja, cocaína com saus. Não, mas obviamente é coisa que não está bom para animal, não está bom para gente tampouco, se via de consumo de sopa de tribom, é coisa que bem capa de culpa, não porta bom. E não estou estudando, agora não vai estudar, vai também aqui é coisa que está assim, com a comportação de animal, que me está assim mais perigoso. Sobre a nossa cocaína já é efeito de bem, mas botar link aqui não também para não tanto é onderzoek, mas também para não primeiro que é efeito na cocaína de nós e possivelmente também de animal, sobre já não estudia essa aqui de outro animal, de qual nós saco não chega de consumir cocaína, então e não a observar que também são coisas que cerca é het is een peppertje. Ja. Maar het kost veel energie voor de dieren. Sim. Nee. No, en dan ben je lekker aan het snorkelen en dan valt zo'n haaien aan op je kop. Ja. Nou, en wat ze hier zeggen, de vetverwerking van die dieren gaat erop achteruit. Dus als je denkt dat je een dikke haai hebt gevangen, heb je mogelijk een snuifhaai gevangen. Ja. Ken je die grap nog van vroeger? Haai haai? Ja, die klinkt niet anders, hè? Haai haai. E sim, pues para lo cual te toca. E sim, pues para lo cual te toca acontecimento aí na Brasil, of fenômeno que está tomando lugar em de costa. Nós estamos passando para Holanda, o rato caminha êxito, a bem resultado de tragédia, que isso aqui também tem que ver, mesmo o que você está aqui na Corsou, mas isso aqui está passando na Holanda. A quantidade de ataques na wolfriba carneta subindo, subindo duro. Assim, que tem prometer de aqui a registrar 267 ataques de wolfriba carneta. Então, ano passado, tem prometer 3 de 2023, estava 77. Dus dit is meer dan 3 keer zoveel. Het is vervelend, sobre a mim também estima animal, então me contente que tem wolf atrobe na Holanda. Maar dit is natuurlijk wel vervelend. Nou, misschien moet het beter gecommuniceerd worden. Ik weet het niet, ik ben er niet zijn. Dus, maar je zou misschien een soort betere strategie kunnen
bedenken waardoor je de wolf dus beschermt uiteraard, maar dat je ook de mensen en de dieren beschermt. Aqui na nossa também Maar op zich heel mooi. Ja, ik vind het ook een mooi idee, weet je. Ja. Dat daar weer de natuur terugkomt. Ja. Want de wolf is inderdaad een inheemse soort. Ja, door de opkomst van de mensen inderdaad. Toen is de wolf min of meer verdwenen uit Nederland. Maar ik geloof dat via Duitsland op een gegeven moment, ja, omdat ze daar werden beschermd, ja, begonnen ze op een gegeven moment naar Nederland te wandelen. Staken ze de grens over en ja, zodoende ja, is de populatie wolven in Nederland weer opgelopen. Maar we krijgen er weer wat lekkers bij. Kijk eens aan, jambo. Ik moet zeggen, minosa komen jambo. Jullie eten wel jambo toch? Sí, jambo papa é invitado. Ah não, a mim mesmo tô comendo jambo. Sim, não, está aí jambo de corso, em todo caso. Este está hecho con jambo de aqui, não? Sim, sim. Isso aqui está jambo para se porque isso ela nós mostramos viewers na orato reina. Eu reina por Wak é sim, isso ela vamos. Dus mostrar ele bem a câmera aqui, não? E assim na botanha pista de por aí, sim, graças. E se não tem aqui, e nós podemos mirar aqui não. É duche só de jambo que a preparar para nós aqui. Me está ganhando, não é verdade como não está comendo jambo, mas me está comendo a maneira portuguesa não está comendo. Esse jambo die ik heb gegeten. Onze Portugees. Deze? Van Vredenberg en dat was 12 jaar geleden. Ah, kijk eens aan. Sim, botei ele numa. Ja, heerlijk. Essa aqui tá brunch. A botar um pouco não tá comendo jambo. Reina si te gusta. Sí. Sim, não, me tá comendo ele português, dus você não vai com português Santa Tre. Não está corte de pida, então não está sendo carne mula. Todo cebola, que mais. Assim assim me só comer, pero assim é só que. Sim. Também toma as duas mesmo. Assim assim me tá comendo jambo. Mijn estilo Portugees, pero is wel een beetje een dominant fan. Maar het is wel heel goed voor je bloed en zo. Het maakt iets met je bloed, dat het dikker maakt of meer voor je bloed. Je zou het even moeten uitzoeken. Ik weet het niet. Het is meer het idee dat de structuur vind ik gewoon niet zo lekker. Maar daarbij, doe vooral niet verlegen hoor. Ik wil vooral de kijkers waarschuwen dat het misschien een beetje onappetit is. Oh nee, geeft niet. Oh nee, geeft niet. Ze kennen het al hoor. Want er zijn genoeg mensen die dat heerlijk vinden. Dus eet maar lekker. En laat ons wel weten, want ze willen wel weten. Kom in jambo na veranda te smaak. Op de douche. Stop, moet de camera even de raad worden. Ik zie hier ook nog wat staan hoor. Sim. Passou para tem mascos, berbers, se botin, se porque mostra tostones na coisa tem a preparar aqui não? Eu botei ele na câmera. Deze? Ja hoor, iets meer naar beneden. En dan kun je die zelf besturen. Maar ik heb Aqui vou pôr mira televidente tostones e tem mascos na caminho aqui não? de fish. Ah, essa aqui sim me tá comendo. Fish tacos. Virei a câmera disso de back. Danke Bianca. Dus nós tem jambo, nós tem tostones, nós tem não, me show de que banana. Nós tem orato riba ali. Caminho me por mostrar para os nampos. Quero sanar terceiro como appetizer orato. Pero nós temos aqui um par de casbal também aqui na veranda, dus diz que nós temos mais coisas de cheese, então mal criamos hobby bom aqui na veranda e o que Bianca acaba de trazer, mas claro também, não porque sim
mostra você e festaco ng até então bom e festaco ng conosco bang brunch hour dus je ziet het netjes verzorgd. Het is een feestje hier tijdens de show. Dat moet ik zeggen, dus ook aan de mensen het dame aan woord servir voor mij, maar skirato ja met de dame começando a dar-me cansbal aqui não. Pero essa aqui pode estar lo que não está servindo nós aqui na veranda. Mas se danke mesmo na Shehadi e Bianca para sabiando que é tostones são cansbal e festa com aqui que diz que nós estamos saboreando. Danke Berber. E nós continuamos turistando com o programa com o Yamo da Bar. Que vai bom? Dois meses. Continuando pues com a notícia para nós finalizarmos agora também a parte aqui. Dus essa etapa para a qual toca é tema de Wolf que nós estamos papiando DJ e para me finalizar o tema é nós temos que acordar também com a subida de candidato a ataque na de Wolf para carnet tinha verde mesmo que é animal não está proteger, não vamos proteger e a parte de esse também, mas tá bom para mencionar uma combinação de fatores, tá só para essa aqui para sobre a dimensão banda, botem é hecho que a população de Wolf a subir, e outra banda, toda a província não caminha é problema que está tomando lugar da região na maneira de Veluwe, Gelderland, Friesland, que é parte oost de Holanda, se você vive aí não. Aqui não tem subsídio disponível para a província, para a agricultura, para a boeren, para assim não tomar medida contra a presença de wolf riba no terreno, não pessoal via hacking especial, hacking por exemplo proteção de corrente, tudo isso aqui não pode estar custando está disponível para proteger contra o wolf, mas não nota toma a medida aqui sempre. Dus essa é a conduzir de mês também uma subida de incidente, pois agora que está de aqui que vai passar, mas em todo caso para estar interessado em mais informação sobre isso aqui, pessoal, me conheci por lo menos agricultor de Kosovo na Holanda, a Machir Helena. Me também mencionei a Machir, dus vai shout out de meu programa. Pero a Machir Helena está Judi Kosovo, bibano na Holanda, que tem suporderei e também de parte ou está, dus me espera que não tem problema aqui para o terreno. Pero em todo caso, a organização B12 na Holanda tem mais dados e candidato ou que tem uma certeza que tem medida não como por tomar como está vraag o subsídio, tudo isso está disponível pois via de link aqui dado de B12 e para finalizar é parte de notícia de cima atrás de número 5W Press. Isso aqui está nice to know, pero me te quero que você também nota é calor que está assim, calor forte. Sim, bem não, sabe? Sociedade também mal criados com mas aqui não. Daqui como está triste para nós agora aqui. Dat is onze piscacora taco. Dit is onze moro, el moro cappuccino. Uniek voor veranda. Ja, het is gemaakt van chocola en de koffie wordt weer een keer in de foam gezet, dus we klappen hem samen. Dus vandaar dat hij een beetje mokka-achtig wordt. En met een gedroogde blood orange. Ziet er super lekker. Ja. Ook de oude mondjes, de tostones zijn ook van lokale bananen. De giambo is ook van lokale okra. Dat maakt mijn moeder. Een van de, ja, echt, alles wordt hier ambachtelijk met daarom van, we maken alles van scratch. Wauw, heerlijk. Super. Het smaakt echt mega lekker. Ja, dank je. Ja, daar steken we onze energie in. Dat proef je. Dank je. Heel erg. Enjoy. Thank you. Mas eu ainda gosto de casbalang aqui. Agora vou chegar meio e não é justo assim, Sim, nós trazemos 3
vezes enviar 4 diferentes queijos. Não, pessoal. É a casbal, né? Sim, é um caso, meio queijo. Sim. Heel lekker. Andrea, vamos começar. Queijo holandês também, né? Sim. Kaas criollo. Kaas criollo. Hey, dank je, Drogo. Reino holandês, eigenlijk de local. Sim. Dan is het conceito de reino. Não, vamos criar nos bons aqui, não. Sim, não sei, nós focamos no produto. Nós que acentuar produto, nós não que show. Nós podemos também, daqui muito bonito, sem não tem problema. Pero showcase produto te requer kennis de produto. E te requer técnica na que você usa para botar e produto em uma plataforma. E na nossa parte de expertise. Sim. Então nós temos amor por isso. Sim, não, me também cara besta, né? O ingrediente bom para aqui. Não, então me também também é plato na cada coisa ou detalhar que não. E não solamente botar proof, pero por distinguir que tem dentro. Sim. Nós queremos parte de transparência. Sim. Bom, 70% de toda a informação que você absorvada dentro do vídeo. Sim. Sobrado agora compartilhar em outro sentido, não? Pero a coisa que você pensa assim também, que a apresentação é, mas se pode o acto aqui com nada proof. Sim, de parte de transparência. Obviamente, quando a boquita dentro, bom, mira, é diferente componente, então também, se ele é prático, se você quita algum componente, se você é alérgico ou você é intolerante, nós podemos quitar sem problema. Não está assim, é fácil para nós, fácil para o cliente também. É guest, para nós por customize a comida dependente da necessidade do cliente. É prático, é transparente, é tudo coisa não feito. É short demais melhor que nós podemos imaginar. Sim, não, lo que me estava de que o podcast aqui também, porque é variety podcast, então maneira ainda não por mira aqui não pode também variety de coi bebe e coi come tem aqui não, o tapas bonding é conceito do programa. Por exemplo, nós consistimos da linha atrás nas 5 diferentes maneiras, não, nas 5 pratos que totalmente para arriba na curva e diferentes fornituras. E dentro do mix and match, side order, não. Sim. É também uma multiplicação de dessa curva. É pensar para simplicidade, mas também na flexibilidade. Para mim que estou muito sim. Não, tranquilo. It's part of the show. É interessante, para seguro que 2 pessoas estão assim. Passou é uma movement, movição, tem coisa que tem que momentum eventualmente, então para botar iniciador, líder de tipo de coisa que está para uploadar. Para ter um exemplo, se você quer algo start. Sim. Começar cana, nada muito fácil. Pero botin começar com grano para vir mais. Então quer start ainda meia hora tá. Então, agora deixa apontar, para uma consistência, sabedoria, pensamento, energia, nada por nada, boa de gelo. Sim. Bom? Isso aqui me está diagnosticando. Está quando nós guiamos? Sim. Nós guiamos, está uma quiet taste. Well, maybe I'm not quite. What is courage? You have courage. The first time I had Jambo was here, 12 years ago. Here? Oh wow. Dana from Korea. Yeah, amazing. Oh, thank you for telling me that. Yeah. It's still the same person making it. It's my mother. Yeah, it's a really good Jambo. I don't dare to say the best, people say. Pero para mim é como mira Jambo, verdade, como holandês. Que para pensar? Excuse me. Bom, dank je. Ja, je kent het al. Nee. Ja, van hier. Ze kent het van hier van 12 jaar geleden. Heeft het hier nee, maar dat vraag ik dus. Toen je het voor het eerst zag, wat dacht je? Want ik ken het al mijn hele leven en nog steeds als ik ernaar kijk, denk ik van, nou, doe maar niet. Het is de Zuid-variëteit van de Nederlandse sneer.
Oké. Dat klinkt ook zo lekker, hè, Berber? Snert. Voor die acquired taste. Ja. Die is wel goed gedaan. Die is wel heel goed gedaan. Cristos variant op de snert, dat is een goeie, ja. Sí, esa que pues televidente, diz para nos finalizar sobre mí que papi de mes também riba é contenido de Hidden Green Movement. Ja, dat wil je zeker proeven. Sim, finalizando a parte aqui, tá bom para nós, tá nice to know, pero me te querer é calor de último tempo, o Santa também tá no ter, Turene tá no ter, e me te querer também é hecho que nós tem já acaba 2 anos atrás e outro tá registrando é ano mais calor da história e o pronóstico tá que é ano que também tá é ano mais vai vir recorde novo de dia mais calor da história para sobre riba 21 de julho de ano aqui a nota é gemiddelde é promédio mais alto da história então é promédio é também 17,09 grados. Ja, je ziet de gemiddelde, se você a temperatura de Holanda, Amerika, noem maar op en die koude streken bij elkaar opgeteld. Essa aqui estava a temperatura mundial nunca é notava de alto maneira agora que riba é dia é riba 21 de julho. Pois você é coisa verfelo tá com o tema aqui de você cambio de clima tá com nós não conhecemos a verdadeira causa. Me saco você não tá papi hopi over de hecho que tá rende nessa transi cambio de clima. Pero nós temos que acordar com o dia onde dia não estava tem a temperatura mais calor estava tem aan 30 de ciclo passado van de vorige eeuw in de jaren 30. Hoeveel heeft dat nog met menselijke activiteit te maken, snap je? Dus ja, in parte eeuw, cambio de clima is een feit. Het is absoluut een feit, maar waar ligt het aan? Dat vind ik nog maar een vraag. Ik denk, want we hebben altijd het klimaat veranderd sowieso. Ja, en we hebben een ijstijd gehad en dat was voordat er mensen waren. Klopt, maar ik denk wel dat door de manier waarop wij als de mensheid leven, dat we versnellen het hele proces. In een zekere zin, ja. Want die ijstijd dat is ook voorbij gegaan op een gegeven moment. Dus ik denk wel dat het is een combinatie van beide partijen of beide invalshoeken. En dat wij vooral nu heel erg moeten gaan zoeken naar oplossingen en hoe wij met het nieuwe klimaat omgaan. Dus hoe kunnen wij het beste aanpassen in een warmer klimaat. Ja. Want dus voor mij ook de verbouwing, als we kijken ook naar de boeren, als we straks naar de website gaan, is er ook een boer die op een andere manier verbouwt, waardoor hij minder last heeft van de levende temperatuur. Of eigenlijk niet. En in combinatie met nieuwe technologie, dat kunnen we zo'n best wel hebben. Dus we moeten heel erg gaan adapten naar ons klimaat. Ik sport 4 keer in de week, toen zei ik ook zo van ja, ik sta altijd in de hitte op de asfalt te sporten einde van de dag. Maar misschien moet ik in deze hete maanden, en dan heb ik het over vanaf mei tot en met oktober, want dat is tegenwoordig, nou ja, dus al sinds januari heel warm, voelen we de warmte alweer. Dat ik niet meer ga sporten op het asfalt, maar dat ik meer zwemtrainingen ga doen. Dus in het water dat mijn lichaam kan activeren. Ja. Dat is maar een klein voorbeeldje van het aanpassen in ons nieuwe klimaat. Want ik denk dat het ook daarin zit. Kijk, als je weet dat iets onvoorkomelijk is, als je dat al weet, moet je je energie dan gaan steken in preventie of in hoe goed je je beschermt tegen die dingen? Combinatie. Snap je? Want als ik bedenk dat de ijstijd voorbij is gegaan zonder dat er sprake was van industrialisering en noem maar op, denk ik van oké, dat is wel een proces waar mensen niet bij betrokken waren. En ik bedoel, een ijstijd dat is natuurlijk niet niks. Er lag overal sneeuw en ijs. Maar wij versnellen denk ik wel. Ja, dat denk ik ook in zekere zin, maar... En wat meer de Hidden Green Movement ook is echt
Maar persoonlijk geloof ik ook heel erg dat we net te veel mensen op deze planeet zijn. Dus de groei, ik bedoel, er is nog heel veel ruimte op deze planeet, maar wat de ruimte die beschikbaar is voor de mens en waar wij kunnen verbouwen, hoeveel is daarvan? Aan het begin van de 20e eeuw waren er 2 miljard mensen op aarde. Nu zijn het er bijna 8 miljard. En dat is in 100 jaar gebeurd. Ja, en we zijn meer gaan vliegen. En we zijn meer, ik bedoel, als je bedenkt dat ons tomaatje helemaal uit Nederland wordt, of de yoghurt helemaal uit Nederland wordt ingevlogen, terwijl we hier ook lokale yoghurt kunnen produceren en kopen. Dan kan je beter lokaal. Ik word ook altijd heel opstandig en boos als ik mensen eten zomaar zie weggooien. Als je beseft, ten eerste, ik weet niet of jullie het verbouwd hebben, maar ik heb best wel veel groente en fruit en ook kaas gemaakt en ik heb van alles gedaan. Over de hele wereld hebben we allemaal onderzoek gedaan. Hoeveel energie het kost en hoe gecompliceerd het eigenlijk is om voedsel te verbouwen. Hoeveel tijd en energie dat kost en dat jij dat dan zomaar weggooit. En dan pak je ook nog eens een keer erbij dat het bijvoorbeeld helemaal wordt geïmporteerd vanuit Nieuw-Zeeland of vanuit Europa of vanuit Amerika. Wat dan helemaal wordt verscheept, allemaal uitstoot, allemaal. En dan gooien wij het hier op de zaal gewoon zo in de prullenbak. En dan bedenk je ook nog dat er nog heel veel mensen zijn op Curaçao, echt heel veel, die gewoon maar 1 maand heeft per dag met honger naar bed gaan. Ik vind het gewoon niet kunnen als je om de eten bent. Nee. Iets nog Voor Maui. Mag je dat voor je voorbereiden? Eet maar lekker hoor. Heb je het terstond gehad? Nee, ik hoef niet. Smaakt het allemaal, dames en heren? Ja, dank u. Heb je die wrap al geprobeerd? Ja, die is lekker. Ja. Sinta, net met de berber napkin aqui. Eet ook, ik wil een wrap aqui dan. En mini taco aqui. Het is een street taco. Net een knijper. Zie. street taco. Zo. Ja, dat is de formaat dat je ook in Mexico vindt, van die echt die kleine tortillas. Ja. Volgens mij zijn ze... Een Mexicaanse tapa. Ja, ze moeten tapa. Nee, maar een En Mexicaanse tapa. In Mexico, vooral in Tijuana, als je zo langs de straat rijdt, ja, onderweg ergens naartoe, dan vind je gewoon die hele kleine kraampjes, bomvol specerijen en dingen, daar zitten ze die tacos te maken. Ik. Maar ook dit Tanto, Gina moet hier aqui. Durf te wedden dat je niet alleen bij één kan blijven. Dat is onmogelijk. Ja. Nee, je gaat gewoon alle kraampjes. Ja, echt. Geef me nog één en nog één. En ze kosten 60 cent per stuk. Maar het smaakt Zie je? monster. De drinken is wat eens, wat is Ah, het oké. Hij is hier. Alright guys. Yes, koffie en no? Nou, jullie, ik denk dat jullie het verdienen, alle drie. Jullie vanwege het Ja, goede werk toch? vooral. Dat jullie voor Curaçao hebben gedaan. En jij? En maar jij ook, en nieuws brengen en informatie brengen is een moeilijk ding, want het moet ook nog eens een keer ontvangen worden. Ja. En ik heb En dat moet begrepen dat kloppen. je nogal wat, hoeveel followers heb je? Ik ben nu over de 8000. En deze show podcast wordt gepresenteerd op Tele Curaçao. Op Tele maar ook op Curaçao. jij. Ja, na Tele Curaçao este tem format mais chiquito sim. So inang show te dura hora. Pero mita po tele sit de sua totalidade mita po tele de social media. Você ja na televisão dat maar die mensen na tempo pero op social media. Maar we krijgen reacties van ze bellen hier na de show van Maui. Bellen ze hier met ja en wat doen jullie daar en ze willen meer weten, dus ze heeft echt impact. Nou, ik wil meteen reserveren. Maar Ja, pas op. via Heel de futuro. stuur je message gewoon goed door, want er wordt naar gekeken en geluisterd. Mas esse é um coisa verdade. Me não a mencionar por local corporatie aqui na Veranda ainda. Ah, wat daarbij?
Está bem. Você está pouco a pouco. A mesma trás de meu euro também. Eu estou bem interessado no show. Ah, ok, mas... Tem um guy italiano que está manejando Osteria Rosso. Ok. Tremendo pizza. Vamos trazer ele de maneira really, minha arinha não está usando. Eu vou explicar bem agora, mas isso será como se for next time. Ok, bom. Caballero bem interessante. No, Anto, ja, die mensen moeten bij waar de gravação também moeten bij meer promo na novo como grava para veranda, pero maneira me te indicando, o nosso turcos ainda de estabelecimento aqui, pero me vai ter mais edição, mais edição sowieso, dus informação nós vamos compartilhar sobre tem mais cooperação aqui a parte de como, toch? Claro, seguro. Dus queda pendiente para esse, sobre tem sim, seguro, dank je bro. De koffie? Wat is de koffie? Het heet El Moro. A mim daar koffie zien aqui. De Moor. Het mostra stylish trouwens. Nee. Bij in de stylish nog. Cappuccino. Cappuccino, prahadi, chocolade, koffie. Zit hier ook de kaas van IJsselberg van de Tetta? Nee, helaas niet. Nog niet. Ja. Ja, nog niet. Hij maakt het heel. Ja, dan geef maar het rest wel later. Staat op de website. Oké, mooi. Dus eigenlijk nós estamos comendo douche aqui na bebendo koffie, nós temos juice, nós temos comida. We worden toch goed verzorgd hier. Heerlijk. Heel erg geweldig. Bom, lo que está hibami também na de como sante aqui nada sobre nos aparte suficiente over de mi contenido. Nós também passa a hora que riba lo que bastante assim. Sobre a pessoa me invitar bastante também para televidente na para show tem mais de green movement e para caminhar por também contribuir na local bastante assim sobre se me contra bastante assim turcos acaba que contexto dan. Hebben jullie al alles gedaan wat er te doen valt? We hebben nog niet alles gedaan wat we Kan nog doen veel valt. meer altijd. Ja. Ik denk het belangrijkste van de Hidden Green Movement is dat iedereen, ook de mensen die nu luisteren, die nu kijken, sowieso zeggen we zijn dat we de Hidden Green Movement hebben. Dus Pak het er meteen even bij. Ja, perfect. Dan kunnen we naar de homepage. De Hidden Green Movement heeft een website. We zijn op social media, dus op Instagram, Facebook. En we zorgen op die manier ervoor dat mensen zich kunnen informeren van hé, wat is er eigenlijk allemaal. We zorgen er ook voor dat mensen die informatie kunnen delen met hun naasten, met mensen in de hele Cariben. En we zorgen ervoor dat mensen herkennen wat is eigenlijk lokaal. En we willen dat nog verder promoten door ons logo duidelijk zichtbaar te maken in supermarkten, bij restaurants. Zodat mensen echt bewust ook gaan kiezen. En daarmee krijgen we de movement dat mensen en zich bewust van zijn, waarom is het zo belangrijk? En daarnaast dat mensen hun geld ook uitgeven aan die producten en daarmee de boer steunen en daarmee de gemeenschap steunen. Jullie hebben gekozen voor de naam Hidden Green Movement, want als je gaat googlen, dan kom je erachter dat Green Movement iets anders is. Ja, die zag ik van de week. Maar ik denk dat het iets nieuws is. Ja. Ja. Nee, maar die zag ik toevallig van de week op een auto. En toen dacht ik, dat moet ik jou nog zeggen. En toen dacht ik van, hé, wacht even, Green Movement. Dit is het. En dat is ook een movement van Zonnewereld. Ja, volgens mij heeft dat meer met, precies, met maatregelen, zeg maar. Energie. Precies, voor zuiniger energieverbruik. Daar had het inderdaad mee te maken. Maar het valt me op inderdaad, jullie kozen voor Hidden Green Movement. Ja, omdat toen ik dus hier weer terug kwam wonen, toen zag ik heel erg dus dat er nergens, er zijn heel veel boeren, maar je moet ook echt zoeken. En je weet niet waar ze zitten en hoe of wat. En vandaar dat wij dachten van ze ook, dat mensen het wisten. Ja, nee, maar daarom hebben we de hele campagne opgezet, omdat het was niet bekend. Dus dachten wij gaan het bekendmaken. En nog steeds kom ik af en toe mensen tegen die dan zeggen, oh, maar ik wist niet dat wij, of als we een rondleiding, want we hebben een straatexpositie die gratis toegankelijk is in Otrobanda, waar mensen kunnen kijken.
naar alle verschillende boeren. Dat hangt er een aantal jaar. En als we dan een rondleiding geven, zo van, oh, ik wist niet dat wij zoveel boeren hadden, ik wist niet dat wij zoveel producten, ik wist niet dat wij lokale melk hebben en yoghurt, en ik wist niet dat wij varkensvlees van Curaçao hebben, of dat wij geitenkaas van Curaçao hebben. Geitenkaas? Lokale geitenkaas. Ja, nou, dat was favoriet. Ja. Dus dat staat ook allemaal op de website. Dus het is heel leuk om, nou en belangrijk dus dat bekend wordt gemaakt en dat mensen dus bewust kunnen gaan kiezen voor de lokale producten. Je kiest dan, en gewoon voor de lokale producten, maar je kiest ook om de movement te laten groeien en ook Curaçao zelf te steunen en ook onze trots weer terug te pakken. Ja. We moeten trots zijn op wat wij kunnen. We moeten trots zijn dat wij onafhankelijker kunnen zijn en dat wij zelf productie en dat wij zelf knowledge in huis hebben. Dus het idee is vooral om dat logo. Dus met het logo willen jullie bij eetgelegenheden hier op Curaçao, dus het maakt niet uit snackbars, restaurants, als het maar lokaal is. Als wij lokaal inkopen, kunnen ze een oproep bij ons doen om het logo, het is geen keurmerk, maar een logo, op hun menukaart te zetten. Of in de supermarkten mogen de supermarkten, we hebben een heel mooi pdfje, een heel mooi mediakitje voor hun. Kunnen ze dat opvragen of wij hebben het uitgedeeld. En dan hebben we ook zelfdrukkers. We hebben allemaal printables om het overal neer te kunnen zetten. En daarnaast hebben we ook de boeren zelf, als zij zelf hun eigen verpakkingen doen, kunnen zij het ook op hun eigen etiket. Dus wat wij willen is gewoon zichtbaar maken van wat lokaal is. Als je in de supermarkt gaat, dan zie je wel vaak van, oh deze papaya die komt dan uit de Dominicaanse Republiek, of dit komt, of de avocado komt uit Spanje, of de avocado komt uit de Dominicaanse Republiek. Maar we kunnen ook, ja, avocado vind je niet, maar je kan dan ook kiezen voor, het is gewoon heel belangrijk dat het herkenbaar is wat lokaal is. Ja. En als het, dus als je kijkt vanuit het milieu, als je niet van Curaçao kan kopen, kijk dan, als tip wil ik dan meegeven van, hé, wat is het dichtstbijzijnde eiland van waar het vandaan komt. Dus kies dan papaya van de Dominicaanse Republiek en niet een papaya van Hawaii. Of liever uit Aruba. Ja, of Aruba, of Bonaire, of Venezuela, of Colombia. Maar niet uit Hawaii of Nieuw-Zeeland. Omdat het veel verder weg is. Omdat die CO2-uitstoot dan ook groter is. Dus het is ook een bewuste keuze die we kunnen nemen. Maar als we echt voor lokaal kiezen, kies je ook voor de lokale bevolking, je eigen volk, steun. En voor de lokale economie? Vooral voor de lokale economie, ja. Als we bij het en kijken, ja. Als een lokale boer meer gaat verdienen, kan hij ook weer weer kan betalen. Of dan kan hij een timmerman inhuren die iets gaat bouwen om op zijn agrarische landbouwcultuur iets te kunnen bouwen. Dus dan krijgt die lokale timmerman ook weer een inkomen. Want laten we even hier kijken. Ik ga terug naar jullie site. En ik zie hier, je hebt natuurlijk een beginpagina. Hier vind je dus informatie. De tweede sectie, ja, als ik zo kijk, ja, ik zie hier dat jullie dus op de beginpagina geven jullie een kort overzicht van wat er op de website te vinden is. Dus als we daar meteen even naartoe gaan. Het eerste onderdeel dat je vindt, en dit vind ik meteen ook een van de mooiere dingen van deze site, is dat je meteen inzage krijgt in lokale landbouwers, in lokale boeren. En hier zien we dus, ze krijgen dan meteen een shout-out via ons. Ferdinand Bouwman, Gilbertico Cerberi, Avian, spreek ik dat? Aviana D'Aquino, Manuel en Adriana, Schiller de Riles, Ron Mekel, Luberis Celestin, Ahmad Ayoubi, João en Fernando, Aitor Joubert, Sigmar Sofia en deze meneer Henny Barbolina. Ik ken hem niet persoonlijk als vrienden, maar ik heb een keer een verslag gemaakt over zijn boerderij. En ik moet zeggen, ik was onder de indruk van al die moderne technieken die hij daar gebruikt.
Hij is echt heel erg vooruitstrevend met zijn boerderij. Hier kunnen we ook fotoverslagen zien die jullie maken. Aquí na viu nós estamos mirando pues artículo dedicado ao Sr. Henny Barbolina, que da maneira que acaba de dizer, reportagem over die Kunuku. Então, onde é Kunuku nani mais moderno com maneira de mira em persona, por mira que em hopi costa toma lugar de forma automatizada, por mira de potreat com o berber atrás aqui não, por mira pues quanto atenção e dedicação pues tem na plantagem de Sr. Barbolina. Aqui não também botar vista de vários tanks die oude ketozen. Hij heeft daar ook een waterzuiveringsinstallatie volgens mij. Ja? Hydroponics heeft hij en aquaponics, een combinatie. Dus daar zitten ook in die ponnen vissen. Ja. Die dus weer als scheiding is weer voedingsstoffen voor de plantjes. Ja. Het gaat allemaal door buis, dus het is bijna een heel gesloten systeem. Ja, dat heeft hij ons ook laten zien. Ja, en hij vangt ook zelf heel veel regenwater op. En dan denk je aan recycled materiaal, dan is er een oud zwembad bijvoorbeeld. En dan zet hij dat zwembad op zijn terrein onder een afdak waar alle pijpen daar naartoe leiden, zodat er heel veel regen is. Ja. Hij is echt een pionier, vind ik, van de snoepering in Curaçao. Ja, en wat je ziet, hij gebruikt Hij was wel ook meteen modern. de eerste die jullie hadden benaderd. Klopt inderdaad. Ja, hij heeft ook dus het gebied in permacultuur en dat is natuurlijk mijn raakvlak weer met hem. Dat ik zelf ook van heel veel in permacultuur ben ook bij dat grondlekker van permacultuur in Australië geweest en in de Permaculture Research Institute 3 maanden gezeten. Kun je dat kort uitleggen wat het is, permacultuur? Permacultuur zijn ontwerpsystemen voor sustainable living en landscaping. Dus het kijkt heel erg naar als je een huis gaat bouwen, waar ten opzichte van welke het huis bouwen. Wil je veel wind of weinig wind, veel zon of weinig zon? Hoe zijn je wateropvangsystemen? Maar ook dan ga je naar je zone 2 en 3. Het is helemaal opgebouwd in een systeem, in een woningssysteem. En dan ga je steeds een stukje verder weg en dan ga je ook naar je tuin, je wilt water, water zo lang mogelijk vasthouden op je terrein. Dus niet zoals nu alles op Curaçao wordt volgebouwd zonder dat wat ik observeer, zonder dat er een systeem achter zit van hoe ons watersysteem op Curaçao is, terwijl we een heel mooi oud dammensysteem hebben. Maar je wil juist dat het water zoveel mogelijk op het terrein blijft, zodat het in de grond kan zakken, zodat het water opvangt in plaats van dat het in de zee met de topsoil in de zee wordt gelopen. En daar heeft het ook veel raakvlakken met. Dus permacultuur is een soort van verzamelnaam voor, dus laten we zeggen, een nombre general para tudo lo cual es duradeiro, voor alles wat duurzaam is. Dus, en dan heb ik het over niet zozeer duurzaam alleen maar in termen, maar technieken, oplossingen. Ja. Permacultuur kan ook op sociaal vlak zijn. Ja. Je gaat eerst voor jezelf zorgen, dan er weer omheen. Maar dat is ook met, als je gaat kopen, nee, ik ga eerst alles van Curaçao kopen, dan van de Romanaire, dan van de Malantjes daarna en dan verder. Ja, precies. Dus het is een heel breed begrip. Ja, precies, want dat brengt me meteen. Dus het is ook van hoe ga je composteren, wat voor composttechnieken zijn er. Je kan compostteam gaan maken, je kan gewoon een composthoop maken, je kan hot compost, cold compost, klein compost, groot, wormfarms. Er zijn zoveel technieken en daar raakt het heel erg weer de landbouw. Nou, want ik ga heel even cheaten. En diversiteit. Ja. Ik ga heel even cheaten, want we gaan heel even een uitstapje maken naar een andere bron. Want ik was gewoon hier heel benieuwd naar. Ik wilde dit gewoon aan jullie vragen. Ik hou namelijk heel veel markten bij voor Tele Curaçao. Of heel veel, een aantal markten hou ik bij. En dit doe ik niet voor Tele Curaçao, maar ik kan het wel met jullie erover hebben. We zitten hier dus bij de wereld landbouwproducten.
En als we kijken naar de grootste stijger van het afgelopen jaar, cacao. Dat was cacao. Is dat iets wat wij hier kunnen verbouwen? En nee, is dat niet iets waar wij van kunnen profiteren? Oké, ja, daar heb je een ander soort weer voor nodig. En wat je ook tegenkomt, heel veel kan je wel groeien, maar je wil het groeien om iets te oogsten, om daar iets, het gaat om landbouwproducten. En een aantal planten kan niet komen tot bloei en tot vruchten als je niet een bepaalde temperatuurschommeling hebt, als je niet inderdaad die vochtigheid hebt, of juist een bepaalde droge periode. Dus je kan niet zomaar elke plant overal oogsten. Daar komt het eigenlijk op neer, want je kan heel veel planten hier wel laten groeien. Alles kan wel groeien, maar ja, heb je dan alleen een stammetje met een paar blaadjes of heb je een boom waar alle vruchten aan hangen. En dat zijn nog wel, ja, dat zijn soms ook nog wel, hoe zal ik het zeggen, discussies die opkomen, want natuurlijk kan je het groeien, maar ja, groeit het hier en groeit het in de grond of moet je het in een beschermde omgeving doen. Daar hebben we ook nog mooie voorbeelden van. Ja. Dus je moet in je discussies heel goed kijken van wat bespreken we precies. Gaat het om de cacaovrucht? Dan wordt het een beetje moeilijk op Curaçao. Maar je kan wel veel, je hebt boerdelcultuur van Zeg Holster, dat is een man uit Oostenrijk. En die heeft een microklimaat in Oostenrijk gecreëerd waar die bananenbomen kan planten. Terwijl Oostenrijk een land is gebogen met cacao. Dus het is niet voor commerciële doeleinden cacao, dan zeg ik nee, maar zou je eigenlijk een cacaoboom, misschien bestaat er wel een microklimaat. Maar het zou wel interessant zijn, dus dan krijg je een soort van... het is productie op hele kleine schaal, maar je zou er wel delicatessen aan kunnen onttrekken, zeg maar. Zeker. Eruit kunnen halen. Ja, en zeker als je kijkt naar het transport, wat misschien wel steeds duurder gaat worden in de toekomst, en je zou die producten wel willen hebben, ja, dan kunnen die alternatieven nog best wel interessant worden. Volgens mij is er ook met de cacao op dit moment, de prijzen gaan enorm omhoog. Ik heb er te weinig in verdiept, dus dat correct. Nee, maar je kunt het ook zien, hè. Kijk, als we teruggaan, de prijs van cacao is ten opzichte van vorig jaar met meer dan 100% omhoog gegaan. Klopt. In Afrika met name is de oogst mislukt. Ja. Maar mijn vraag aan jullie was eigenlijk, als ik kijk hier naar de grootste stijgers van vorig jaar naar nu, dan zie je dus in die groene tabel hier, zie je cacao, boter, melk, koffie, sinaasappelsap, rubber en thee. Van die producten, waar zou Curaçao het meeste van kunnen profiteren onder deze omstandigheden? Thee is hier goed te planten en te verbouwen? Je hebt die oregano thee. Ik heb het gedroogd, ik heb het iemand meegegeven. Die heb ik meegenomen naar Europa, ze wonen in Europa. En die vinden het zo lekker en die hebben het daar weer uitgedeeld. En die zeiden, waar haal je deze thee vandaan? Dus het is niet thee met de theïne van zwarte thee, maar wel de kruidenthee van de oregano. Dat is het eerste wat bij mij opkomt. Als je dat zou drogen bijvoorbeeld. Ja. En dan als gedroogde thee of moringa thee, moringabomen groeien supergoed. Je ziet ze overal, zelfs langs de kant van de weg. Dus een holy tree met allemaal voedzame nutritious dingen. Ja. Dus ja, als ik dan moet kiezen in dat lijstje, dan zou ik kiezen voor die kruidenthee, dat je daar een hele product. Dus dat is, want dat was mijn vraag. Het gaat mij meer om de lokale productie, hè? En of wij dat eventueel bij overproductie, dat het eventueel geëxporteerd wordt. Maar omdat ik kijk alleen maar naar de prijzen, hè? En dan ga ik dan mezelf dingen afvragen als wat kunnen wij hier op Curaçao verbouwen? Stel dat wij dat hier op Curaçao zouden verbouwen, dan zouden wij nu op dit moment daar behoorlijk van profiteren, of niet? Nou, kijk naar die tweede in de lijst, boter. Die is ook enorm gestegen in prijs. Dat is op zich
ook denk ik wel logisch, het is ook een arbeidsintensief product. Er moet gewoon veel energie in en er moet veel voedsel enzovoort. Maar we zien hier op Curaçao hebben we voor in de spotlight gezet. Het is echt circulair verbouwd. Hij heeft zijn eigen koeien, heeft zijn eigen koeienvoer verbouwd. Even kijken, dan gaan we even terug. Dan ga ik terug naar de website van The Green Movement. Ja. Of The Hidden Green Movement. Wie zou dat dan zijn? links. Manuela en Adriana. Nou, dan gaan we daar even kijken. Dit is een stel, ze zijn ontzettend liefdevol voor elkaar, liefdevol voor de boerderij. En voor de medemens. Ja, en voor de dieren die ze hebben op de boerderij. Wat ze doen is, ze voeren bijna alles circulair uit. Eigenlijk wat Adriana zei, alles wat je in de winkel vindt, kun je hier op het land vinden. Dus inderdaad de eieren, de melk, de boter, de kaas, de planten, groenten, malassen, verbouwen ze ook zo. Ja. En het leuke was toen ik daar kwam, toen zei ik tegen Manuela en Adriana, jullie zijn eigenlijk wel een permacultuurvorm. Dus het zijn permacultuur nogmaals, dus het zijn design systems for sustainable living and landscaping. En dat zijn, maar ze kenden het begrip, ze hadden er misschien wel van gehoord, maar ze wisten het niet helemaal. En ik dacht, wauw, dit is gewoon het perfecte voorbeeld van. We zien hier dus foto's van Manuela en Adriana. Ja, en hoe ze het verbouwen. En je ziet de velden met die groene sprieten, dat is van het gras wat ze voeren aan de koeien. Hier zijn ze bezig met het voorbereiden voor het melken. Dus met een... Ze zijn echt een team en ze hebben hun eigen taken, weet je. Ah, jullie hebben ze ook apart besproken? Ja, geïnterviewd. Ja, dat zijn dus het voer voor de koeien aan de oogsten. En als je verder naar beneden gaat, dan zie je ook foto's. Nou, dit zijn haar taken. En dan komen we bij de dieren uit, ja. Dus... oh, dat zijn dikke koeien. Ja, die worden goed verzorgd. Ja, ze hebben ook wel sterk gemaakt de koeien op de en daar in de park. En dan uiteindelijk zie je dat wat zo'n koe eigenlijk een potentie heeft. Wauw. En hier ook eieren worden ook geraapt. Schabbeleietjes, of die kleine eitjes, die krielkistjes. Parel. Bananen, bakodas. Hebben ze patata dulce, yuca. Sí, aquí nos vio Hernán televidente por mira pues Kunuku de Adriana y Manuel, ¿no? Sí. Esta donava pista de actividad en agricultura aquí na Curaçao. Kiko tortinta passa e maneira por primeira aqui não é relato não aqui te relato não hopi extenso que me hopi uitgebreid na papimento que não bastante tem em conta com o de Curaçao que me pa alça nosso idioma também de mês sobre coisas aqui para alça idioma também bom me certa informação disponível para que me ande até quanto bebo que lesa é macaco te tem palo. Dus me se produzir conteúdo e me estou muito contente com a organização de maneira boa. Agora aqui, door quando nós estamos papiando de preço, me quero fazer a seguinte pergunta na Boston sobre não somente o relato na aqui Boston atrás, mas me também também que Boston te dedicar tempo na explica de como me se compra local. Que você precisa de parte aqui de trabalho que você faz? Ja, wat we zien waarom mensen lokaal zouden moeten kopen, tenminste, die vraag te begrijpen, is dat we kunnen blijven kijken naar prijzen die misschien soms lager zijn dan de prijzen die je hier in de winkel voor lokale producten koopt, terwijl dat steeds minder is. Dus de prijzen van lokale producten zijn vaker voordeliger dan wordt het geïmporteerd. Denk dan even aan bijvoorbeeld kousenband, de berenhei, dat is goedkoop, de groene paprika's zijn betaalbaar. Dus de lokale producten zijn eigenlijk goedkoper dan de geïmporteerde. Ja.
Alleen het is vaak ook een kwestie van kennis, van wat maken we ook alweer met die producten. Dat weten onze voorouders, maar dat zijn wij nu soms wel vergeten. Dan denken we, oh ja, broccoli, want het is een powerfood, dat moet ik eten. Maar je kan dus ook met lokale groenten. Broccoli, die moet zoveel kilometers reizen, die heeft niet diezelfde voedingswaarde meer aan het Als hij hier aankomt. Juist. Dus wat je nu ziet is verse. Ja, Als het hier in Europa wordt geoogst of Amerika, dan moet het verpakt worden, dan moet het verscheept worden of ingevlogen worden, hier gaan je door de douanes heen. En dan moet het hier ingeklaard worden en dan komt het in de supermarkt terecht. Terwijl je eigenlijk, als je hier bij de lokale boer of een lokale markt koopt, dan is het of de dag ervoor geoogst of zelfs de ochtend geoogst. En zodra je iets plukt, dan zitten de meeste vitamine en mineralen in je groente op dat moment. Maar op het moment, hoe langer je wacht, hoe meer voedingswaardigheid. Ja. En dit is ook een leuk voorbeeld, misschien wat je net liet zien op de website. Dit is dan de plantjes bij Zulkuna. Mensen kunnen dus ook even kiezen om thuis plantjes te planten. Ja. Dus, ja, mijn broer bijvoorbeeld, die plant ook heel veel thuis. Die eet heel veel uit de tuin. Ja, als het goed is ben je ook bij hem geweest, hè? Ja, niet voor een verslag, maar... Ja, en op deze pagina zie je heel erg waarom het belangrijk is waarom we lokaal moeten kopen. Dus welke impact je allemaal geeft als je kiest om lokaal te kopen. Ja. Dus voor de community, voor... Ik ben door aspecten aan, dus alle redenen, door emotieve aan die compra lokaal te mio. En niet alleen de redenen waarom je het zou moeten doen, maar door jouw gulden uit te geven, wat voor effect het eigenlijk allemaal heeft. Ja. Wat is het impact? Ja, want als wij uitgeven inderdaad, dan heeft dat natuurlijk ook weer zijn impact op de economie. Ja, want als we iets importeren, we importeren het op 35% wordt geïmporteerd. Al dat geld verdwijnt uit onze economie. Het gaat naar buitenland. Terwijl als wij het van de lokale boeren blijven Hebben jullie hebben hier een onderdeel apoyo, dus voor support. Van wat ik heb begrepen, dit werd een groter succes dan jullie hadden verwacht. Dus wat dat betreft kun je niet echt zeggen zo van dat jullie het moeilijk hebben of financieel. Nou, we draaien echt op vrijwilligers. Als we eventjes terug naar beneden. Of naar beneden? Apoiar emotioneel? Ja, dit zijn alle mensen, als je met alle hartjes ons hebben gesteund als vrijwilligers. Dit zijn een team we zijn natuurlijk hier even in de spotlight zetten. Ja, dus dit zijn alle mensen die ons, en ik geloof dat onder de foto's zijn er ook nog en het leuke allemaal is, mensen. Iedereen heeft met zijn eigen of haar eigen expertise bijgedragen. Dus daardoor konden we ook een professionele campagne neerzetten zonder dat we het enorme budget hebben wat je bijvoorbeeld zou hebben als je vanuit de overheid... Maar ik zie hier zelfs namen als Jandino Asporaan. Ja. Die heeft ons ook feedback gegeven over onze crowdfunding filmpje. Ja, en ook gedeeld. Ja, ze heeft vooral... Ralf heeft jullie ook geholpen? Ja, die heeft het crowdfunding filmpje voor ons in elkaar geëdit. Echt super lief en heel fijn. En ons heeft gecoacht om de stem goed te krijgen, de ondertiteling goed te krijgen. Dus dit zijn eigenlijk mensen die of in het veld ons hebben, dus niet qua financieel, maar vooral ook qua hun knowledge, hun professies, hun expertise hebben ze gedeeld met ons, of feedback, of gebrainstormd, of hoe kunnen we het verder krijgen, of gewoon meehelpen met het fotograferen, met het filmen, met vertalingen, die moeten alles in die talen vertalen. Ja. En wij zelf hebben, 6 jaar lang 3 maanden per jaar fulltime vrijwilligerswerk gedaan. Om dit van elkaar te krijgen. Ben je wat drinken trouwens? Mijn van dat is apart. Ja, er is iets aan deze Awila Munchi, hè? Ja, het drinkt net water weg. Ja. Er zit een extra smaak. En het is van lokale limoen, heb ik net gehoord. Ja. Dus dat is perfect. Als je verder naar beneden... Het is goed ook. Nee, dat is perfect. Hij is goed. En
En ik denk als je verder naar beneden scrolt, dan zijn er ook... Nou, dit is een beetje de behind the scenes. Hieronder zijn Laten we nog... eerst even naar het begin. Altijd beginnen bij het begin. Ja. Ja, hier, Het is allemaal behind the scenes. Wat hebben wij gedaan? We hebben een mobiele studio opgezet om die Lijkt een beetje op dit, hè? Ja, eigenlijk is dit ook een mobiele studio waar we nu in zitten. Ja, heel herkenbaar. Ja. Ja. En dan gaan we op veldwerk, we gaan zoeken naar de boeren, of ze mee willen doen. Ik vind het vaak heel spannend hè, om in de picture te gaan, dat snap ik ook volkomen. En dat is ook Wij een vinden beetje het de ook spannend. Jullie zitten hier bij meneer Barbolina, geloof ik, hè? Ja. Dus bij meneer Barbolina. Ja, zijn we hem aan het interviewen voor interview research van hey, what do you know. Dus samen met Joop, die echt een topvrijwilliger, Ja. die graag de eerste contact Ze heeft helpt. gelegd met de boeren. Ja. Want we zijn toch touw. Ja. Nee. Ja, nee, het blijft iets geks, ja. Dat mensen zich niet kunnen voorstellen dat hier bepaalde dingen in omgekeerde volgorde plaatsvinden. Maar dat lijkt me een thema voor een andere keer. Maar ja, ik snap je punt. Ik snap je punt inderdaad. Echt, maar je moet spelen met wat er in onze cultuur is. Want ja, ik kan me wel voorstellen dat als je daar in één keer opduikt als Nederlandse zijnde, of ja, je drukt je in het Nederlands uit en je bent ook nog eens vrouw inderdaad. En niet omdat jullie hier toevallig zitten, maar als mensen eens wisten dat jullie niet typische Nederlandse vrouwen zijn. Ja, maar Snap je? Want bijvoorbeeld, ja, ik ken Reine van toen je nog bij bij de Federatie Jeugd, Antilliaanse Jeugdzorg. En in tegenstelling tot andere jij bent hier opgegroeid, dus je bent meer eigenlijk Judy Corsau dan dat je Nederlandse bent. Maar bij Reine merk ik ook zo van, je bent niet een typische Nederlandse, troela, als ik even dat woord mag gebruiken. Ik vind jou echt geen troela, nee. Niet om iedereen gelijk weg te zetten als troela. Nee, maar ze zijn vaak troela's. Ja, ik merk het verschil dat als je afstand blijft houden tot de maatschappij, dan raak je nooit ingeburgerd. En het vervelende vind ik is dat het in Nederland heel erg geweten wordt aan mensen die vanuit buiten is blijkbaar immigrant zijn in Nederland. Maar hier zie je zo'nzelfde groep die in Nederland heel erg boos zou zijn op die immigranten, zie je hier eigenlijk hetzelfde gedrag vertonen. Ja. Het is heel menselijk, dat is mijn conclusie. En laten we met z'n allen iets minder kritisch zijn. Ja. Deze is de Italiaanse versie. Dus de soda's die we in de westerse wereld kennen, die nu in de fles worden gezet. De origine is eigenlijk Italië, waar ze met stroopjes, die stroopjes werden aangevuld met sodawater. Dus dit is dus die oude limonci met sodawater. Dus Dat proeven we dus. Nou, abating 100% aqua agua. Dat deze is met sodawater, dus hij drinkt meer als een soort bitter lemmertje. ja. Nou, proost. Ja, dan wil ik het eigenlijk ook proeven natuurlijk. Ja? Lekker fris. Nog frisser. Nog frisser. Ja, Ja. Ja, maar dat is het effect dat die bubbels ook op wijn dus hebben. Dus we frissen, maar je krijgt nog steeds wel... Agora, Diego, maar die papillen worden extra gestimuleerd. Sim. E a Sharifa Bissâmico vai começar a dedicar a bebida mais à coxina, então vai dedicar a subir na coxina. Maar als je dan vervolgens kijkt, de overgave waarmee dit allemaal wordt klaargemaakt. Ah, dit is wetenschap, hè? Het is science. en Keuken, liefde. het heet niet cucina, het is gastronomie. Ja. Je hebt geometrie, maar je hebt ook gastronomie. Het is een kunde. Ja. Het is een echte wetenschap, kunde. Dus dus mijn scientific background heb ik nu toegewijd aan voeding, zeg maar. Ja, leuk. Maar dan met de tint Nou, van... misschien wil je ook een blog schrijven op onze website over de Dat- lokale voeding en de dat, nutritie. dat zou ik erg leuk vinden. Maar ik was aqui da pasta Não. de brunch with Maurício. Exactamente. Ah, spin-offs formais. Nós estamos crescendo em Ja, um is mundo, goed. pero nós estamos criando, mesmo fora também conteúdo novo. En ons logo. Não, pero tem roupa que eu tem de conta over die Exact. Irlandese Ja, que nu is het te veel. Die mensen, sendo Irlandês também, die mensen, caso que também tem seu passado agricultural, of não? Claro, tu Irlandês e Tour, non sim, necessariamente agricultural, pero di produzione di algo. Sim.
E essa aqui, lanternas aqui está produzir base para sabão. Por palo de Guayacá, você mira, o pelo está essential oil, dentro. Então, de óleo e também saca é produto básico para trabalhar sabão. Então, curar aqui está baseado com o palo de Guayacá. Sim. Então, o Guayacá tem toegevoegde waarde, é palo hobby produtivo, para fazer que está produzir Guayacá. E de o peultje consiste de peul e a semente. O peul bota comprimir, saca suzeta na botar sabão. Então para a semente, bota cozinhar, bota roaster a semente de maneira coffee, bota verpulver de maneira coffee. Então esse é o catalisador, esse é estimular color para mara de textil. Então esse é bota o transportador de meu bisabuelo na Panamá. Para a textil indústria para assim não está queima color de panha queima blague color mara por meio de semente de rosto de Guayacá. Esse é dois de staple de lá então aqui então vamos ver o palo de mahok o hardhout soorten de cura que é hora tá aqui na bira bio tá bordo cortado de zac então esse não tá bordo usar como fuel de tempo na época então nós conhece como carbono. Dat is dus mijn, want we considereren echt landbouw, wanneer we maïs, koba, batata, hopi intensivo, zeg je dat een ander type de landbouw, dat mas para aplicação industrial. Maneira antes aloe na corso também dat uma indústria hopi grande, você tem que dia diaue, nós usa base de aloe e gel. De farmacêutica indústria é amplamente usado para cortar de uma maneira ou outra a sal for de indústria. Camina tanto agave, que produzir para tequila, que palo de pita, não conhecer aloe e guayacá. Agora o presente grande quantidade na cortar de mostrar assim, nada com nada. Realmente tem potencial landrumi enorme na cortar. Bom, não sei daqui mesmo para mais. Aqui não é poder câmera. Sino assim corso alaga mundo industrial ora é machine a bem a reemplaçar naturalmente o labor manual que a bota com mister de labor manual de toda a indústria na muri para sombra produção manual custa muito mais tanto para artesanal mas se bobin com um produto artesanal que muito pedi peso quase tudo custa químico se bobin beco é mundo artesanal gostam de trabalhar fora de terra, porque é um potencial hobby grande para bem com o produto não pode dizer boutique products. Menos tem bambisa é um tesouro tapado. Passou para nós não tem kunde e kennis. Sim. É trabalho para botar esse kennis e kunde back dengan perdida assim grande com nossa para mira é coisa que está crescendo com candy caminha ando escutando de pouco tem maneira na pa só a mim não estava to saco por sacar algo forte para o que ainda sa ando que tá passa ando que bota destruir a escola de fish se bobi me back a escola de fish que não tá trabalhar bom artesanal ando botar por exemplo botar print letterlijk botar imprimir em marca de corso fillet riba de maneira para ser Israel no Caribe, com boutique islands, que vende produtos com nanta manufatura artesanal, nanta vende uma bomba €20. Não quer assim corso lá não faz ele aqui potencial nós temos mesmo terra, fruta não, fruta produto de corso bomba considerar vai cá um fruto se bomba comer, mas se bomba comendo fruta, 11 é mais grande que isso. Pero vou por vender para comer. Vou por traga assim tanto que o produto não corso se botar criatividade, não criatividade nem desvio, é conhecimento de que produto não está, de que é de limite tanto produto vai tirar muito leu, vai ser que dina ver se laga do cabo quanto custa para trazer o produto não local, com nota per se comestível, porque está tanto medicinal, para cutis, para make-up, para digestão, etc. Passa começar a ver se agora com a sua Shastri, para começar
get into the groove. Sì, sì. Portanto, non sabe tudo secreto assim, não é negócio, pero Ah, di meno, sì. pero Però pico aqui não tour. tem gostar nessa assim, de mi show. Como você imaginar que, sorry, que vergonha tá com vergonha. Onde met alle respect, já foi tem que bem explicar isso já dentro que pode ser que isso mesmo. Op die data zien we zo'n vreemde ogen te doen, en dat we die met potenciaal e dank Deus nanta biba aqui e nanta estima o país, com nanta lanta de país, pero com nós mesmos gente nanta benta nossa riqueza for. Sì, sì, sì. Então, graças a dank Deus, botar em de fogo de bem, nanta puia candela para ser dia. Então, não sinta aqui não. Eu sei que me lo que me sabe que que Berber tá puro sim, eu digo só puro sim, sim. Provavelmente tem que ajudar para incentivar e uma de terra para começar a assumir a sua igual que cultura nós mesmos. Tá? E I meant it in the most loving way. En ik denk ook, men zegt ook wel, de vis weet niet in welk water die zwemt. Als je omringd bent door alles, bent je er minder van bewust. En dat zorgt er ook voor dat vreemde ogen soms, of als je een tijd weg bent geweest, dat je even opnieuw kijkt. Van hé, wat is er ook alweer? Hé, wacht even. I took it for granted, maar... Super. Het is Maar de movement is meer voor de eye-opener dat we met z'n allen verandering kunnen brengen. Together we are the change. En dat is, daarom willen wij eigenlijk ook helemaal niet geïnterviewd worden, want het is dat wij allemaal. Maar dit gaat een staat krijgen wat jullie doen. Convencendo, maar dan binnen No, programma. pero lo que nanta situ nanta passa letterlijk meneer marskramers die kaas per kaas, porta per porta, para hasi cada dona cada gente, atenção personal se ele aqui também, para dona cada gente que on board e atenção não nota move moet je boete gente voor de klas en met één kam scheert door in gelijk. Nanta echt toen met een tempo pacienta one-on-one cubo explicado e educado de que educar incentivado e recebo de mundo então ora a mim também a me vou não abrir a sombra porque hasi costuma porque assim costa de corsal chonan e mil razões mais para você não corsal muita espera hope ele escuta hope ele começa a fazer um research ora por dar em mil de hora não se confunde mais para banhar mais over die que está passando aqui na nossa pelo qual toca agricultura e dankzij abo que dat cria e brug que é médico que de reclama que men dankin símbolo lo acosta não tem que mais largo para chegar para compreender que men não só não é busca corsolta bien que está por ser agregar valor na gente e não também nada então não pode provar sim da bom palo que também nada é mentalidade de pobre não existe de pobre a mentalidade de pobre salir fora vai buscar e costa para assim então queremos e não anda bem adiante arranha não sei que ela para alunos lá para social media seguro com largo programa tá duro dus But together we are the change. Não, nós temos duas damas aqui não forte com cabeça, com amor para o país, que não. Então você não vai para a Europa, você botem na logo na porta. Não passa bote não. Kom. E danke Shadi. Sempre está outro host do programa aqui Shadi com você também coisa e programa que é só para nós tem é lugar que para nós sinta é só para nós tem bebida, sanduíche para beber, sanduíche para comer e então show com começamento e acabamento para mim que para mim finalizar e visita na nossa website aqui para sobre de mês me quero se nós a dedicar a gente e programa nesse website e ainda bom a work tour course sim claro Want we hebben alleen 12 boeren in dit gebied, heel uitgebreid. Maar als je naar Noticia gaat, daar nodigt iedereen uit. Als je naar beneden scrolt, hier mogen alle kroekeros, en iedereen
Die mogen een blogje inleveren met je telefoon een filmpje maken of een stukje schrijven met je eigen credits, met je eigen telefoonnummer, alles. En als er andere boeren zijn die je ook willen, die kunnen we bij je Compra Lokaal, daar heb ik het niet over gehad. Je kan nog even naar beneden scrollen. Of koks die veel lokaal koken, die kunnen receptjes delen. Die hebben bijvoorbeeld Carafa bijvoorbeeld. Waar? Even iets naar beneden, hier zo, één te hoog. Zij zegt nee. Ja, Koffie Cascora, ja? die heeft ook leuke receptjes gedeeld. Ze heeft een leuk filmpje gemaakt. Hoe je die pickles uit kan maken van onze lokale eieren. En de zelf dus dat Zijn dat dan rode eieren? ja, nou dus als je dan nog verder naar beneden scrolt, zie je daar hoe je het kan maken. Het hele recept is gedeeld zodat, om te stimuleren dat we meer lokaal koken en ook kunnen leren van welke groenten van Het lijken net radijsjes. Leuk Ja, hè? leuk hè? En we hebben bijvoorbeeld ook een heel leuk recept van sushi gemaakt van de lokale producten. Ja. Dus het is een verrassing, Oké, verrassingsontdekking. dat is sushi met een D, dus sushi. Ja, Eigenlijk wel. Waar kan ik dat vinden? Hier bij Notitia, ga maar weer terug. Eentje. Maar we delen ook bijvoorbeeld. En waar vind ik die? Naar beneden scrollen. Want ik En zie die hier inderdaad die bananencake. Bananencake als je bananen Het leuke opent. is, we hebben ook Yucca chips. verschillende categorieën. Dus Bijvoorbeeld je kan ook eentje hier, de mevrouw in het blauw. Die eentje nog omhoog, ietsjes omhoog. Zij legt uit, nee, hier naar beneden. Oh, je bedoelt die Daar- Ichi Witteveen? Ja, Ichi Witteveen die heeft een heel mooi verhaal verteld waar de naam Knoepel vandaan komt. Dus Ja. dan kan je dat ook weer lezen. Als je erop klikt, dan zie je alles erop. We hebben restaurants gevraagd of ze recepten willen delen. Maar ook andere boeren. Dus we willen niet, het is together we are the change. En de website is voor het volk, voor ons. En voor de Knoekerenang. Als zij hierop willen, dan kunnen ze dat. Dan kunnen ze gewoon foto's aanleveren, informatie. Maar het is niet een advertisement, want we zijn community building. Het is dat je knowledge deelt. Dus Ja. hoe verbouw jij jouw papaya of jouw of whatever, anything. En het mag in elke taal. Mag elke taal. Soporta na papiamento, holandês, na tocinanque, dentro idioma pareusinanque. We zijn een multiculturele samenleving. Klopt. Dus laat het En ik zeg nog met trots dat we hier 4 talen spreken. ja, maar ik denk wel meer. Ja, in mijn geval zeker. Ja. Hey, En ja. dan had ik nog als bij Contra Lokaal bijvoorbeeld, even voor de boeren, onder Contra Lokaal. Ja, en dan even Onder naar- Compra Lokaal, ja. en dan even naar beneden. Ja. Die hebben even uitleg over ons logo. Maar hier hebben we een kaart, nog iets naar beneden. Hier zien we farmers, farmers markets, supermarkets, restaurants. Waar? Gewoon een mapa die voor. Oké. Mercados, knokeronaan, supermercados, En wat ik hier zie, dit is echt heel professioneel. Por menos por distintivo porque eu acho. Dus se porque eu acho solamente eu quero né e mercado né. En je kan met je cursor naar de Zeg plek de toe. supermercado né, o produto né lugar. Als je dan ook met je cursor, of als je farmers pakt, knokeronaan, helemaal links, even aan. Hier zo. Nee, op de pagina. Ja? En dan ga maar naar zo'n geel balletje op de map. Maakt niet uit. Marcio de Barber. En dan zie je daar hun Facebook. Ja. Of Instagram in dit geval. Instagram, Facebook. En dan Saturday morning they are... hier verkopen ze de boven bijvoorbeeld. Met hun Facebook. Of als je nog naar een andere gaat. Rancho, Ja, melk, yoghurt, kaas. hebben ze een Facebookpagina en soms staat het nummer erop. Soms als ze een markt hebben, dus mijn Nos Babelina, Knoekoe, ja. Knoekoe, die heeft, en dan staat daar op zaterdagmorgen tussen 10 en 12. Of waar we vandaag waren bij de Marche Fresh, de Fresh Market. Als je nou iets naar beneden gaat met je cursor, dan bij Roy Santo hebben we de Fresh Market. Hier hebben we alle boeren Ja, staan. omdat niet alle knoekoren dan willen op de kaart vanwege diefstal. Ja. Die willen niet bekend Vanwege een worden. privacy. En privacy. Ja.
We hebben dus ook de mogelijkheid onder de kaart dat je daar met je telefoonnummer of whatever jij wil, Facebook, Instagram, WhatsApp, en wat je dan verkoopt. Dus aqui na tem informação se Santa Catarina, Medical Plantation, de Skop, Afrika Squaran, Tola Eco Family Farm. Dus alles wat bij jullie althans bekend is, wordt hier Wat staan. bij ons binnenkomt of aanmeldt, zetten wij hier gratis als free publicity erop. Kenapa isang ainda nota mencionar aqui na anto ya se não estava conhecendo aqui no ainda agora que eu conhecendo por contactar assim na destacar também boa produção também eu para botar também para assim na por ainda com que aqui na of goed geïnteresseerd binnen een restaurant of een supermarkt. Ja, dan kan het volk ook daar kopen, maar de boeren kunnen ook verkopen. Ja. Wat nog iets? Ik weet het niet. Nou, het is eigenlijk zoveel over wat er hierop staat. Dus als de boeren extra publicity en marketing zouden willen, kunnen ze dus een blogje schrijven, in Afrikaal, een filmpje maken. En moeten ze daarvoor betalen? Nee, Want dat willen ze natuurlijk meteen weten. Gratis. Dus ja, we staan hier. Gewoon die nog die paga. Omdat het een movement is. Ja. En die blog die we plaatsen bij Noticia, die gaan we ook weer promoten op onze social media waar we mee Mensen kunnen zich informeren via allerlei verschillende wegen en wij zorgen ervoor dat de informatie van de boer daar terecht komt. Ik wou nog op één klein dingetje terugkomen en dat is even onze sponsors. Dit is natuurlijk niet gratis, want hoe gaan we zorgen dat zo'n website bestaat? Hoe gaan we zorgen dat filmpjes op een Ja, volgens mij staat het onder Apoyo, hè? Klopt, als je naar Apoyo gaat, dan naar beneden scrolt, dan zie je een overzicht van onze sponsors en donateurs. Naast heel veel particuliere donateurs die we hebben gehad. Die heb ik inderdaad hier ook gezien. Ja. Zijn er een groot aantal bedrijven en organisaties die ons hebben gesteund, die geloven in de agricultuur van Curaçao en die willen dat de landbouw van Curaçao ook echt een boost krijgt. Dus de reden dat we dit gratis kunnen aanbieden voor alle bewoners van Curaçao en alle toeristen van Curaçao en alle boeren van Curaçao is gewoon omdat deze organisaties ben je dat zelf? Dat ben ik zelf. En eigenlijk Studio Roots, dat is van Barbara. Ja, omdat jullie zelf dus ook bijdragen aan. Ja, nou, 6 jaar lang 3 maanden fulltime. Ja. Nee, maar ja, sowieso, ja, ik bedoel, uiteindelijk, kijk, 5W Press bestaat ook omdat ik erachter zit. Ja. En omdat ik het een en ander financier. Ik werk natuurlijk zelf op sponsoring, maar het zijn sponsors die anoniem willen blijven. Maar ja, ook ik daarvan doen. En 5W Press bestaat niet als je niks doet. Hetzelfde, ja, de Hidden Green Movement bestaat niet als jullie niks doen. Nee, dat klopt, maar we zien wel, wij kunnen het niet alleen. Dus het is niet die 2 dames die dit wel allemaal doen. Nee, we hebben het alleen maar kunnen doen doordat iedereen ons hielp, doordat we uitgenodigd worden in mooie programma's zoals deze. Ja. Dus jij ook enorm bedankt. Ja. En het is echt together we are the change. En we hopen gewoon hiermee een zaadje te hebben geplant op Curaçao. Zodat, en er zit wel wat meer aan te komen, maar we zijn nog even in afwachting. We kunnen nog niet te veel over uitweiden dat er wel een follow-up komt. Maar we hopen gewoon dat we zaadjes planten zodat het een balletje verder gaat rollen. Ik heb ook in het verleden een schip gebouwd waar we vervoeren vracht van A naar B, Zomer 2, waar we cacao miljoenen vracht vervoeren, onder andere. En daar heb ik ook gezien dat het balletje is gaan rollen en dat het nu we bijna een soort van vloot hebben. Dus als je ergens een zaadje plant, dan gaat daar wel weer iets verder uitgroeien en dat is een hele movement. We zijn ook nog bezig bij de... Ja, dat gaan we zeker zeggen. In Otrobanga zijn we bezig om te kijken of we daar ook iets educatiefs voor leerlingen... Wacht, laat ik het eerst beschrijven. Vorig jaar was het Kaya Straatfestival en we dachten, hoe brengen we de boeren in de stad? En dat hebben we kunnen realiseren doordat we van de 12 boeren mooie platen hebben gemaakt die nu voor 5 jaar lang
in Otrabanda hangen. De locatie is op de IJzerstraat tussen Barrio Hotel en Pura Holanda in. Daar hangt een expositie voor 5 jaar die we openstellen voor onder andere de bewoners in de stad, maar ook voor schoolkinderen. Er zijn en toeristen die Otrabanda bezoeken. Ik moet zeggen, het is een eye-opener voor iedereen die daar langs wil komen. Op verzoek geven we ook rondleidingen, dus als mensen daar meer van willen zien, meer van willen weten, om daar een rondleiding, dan kunnen ze even contact met ons nemen. En we zijn ook bezig om gidsen daar verder in op te leiden en om schoolprogramma's te maken, zodat we midden in het hartje van de stad onze agricultuur, ons bewustzijn daar ook wel weer in vergroten. En dat de leerlingen ook Ja. Nou, dan zijn we zo langzamerhand, zitten we tegen het einde aan. Ik heb elke week, dus zojuist tijdens het testen vonden jullie dit zo geweldig, mijn theater. Ja, het is heel erg Nós temos teatro 5W Press aqui na Caminha tour edition met a serele com bonita quote of bonita fragmento voor de película. E mes ora me que anunciar também que mes coisa ano passado, me saco em ano que de 2024 me não assim, pero ano passado me start a cinema movie club, caminha tour simang a trove me tava a compartilhar para javiarne película. E me também começa a se a trove, começando entrando me também criar seção especial de programa que também caminha nosso paraquedo um tigre budget, que tá película não que tem impacto histórico ou impacto cultural para a humanidade. E mirando o tema que nós estamos papiando hoje, me disse que me também busca coisa que tem a ver com a agricultura. E o motivo de que aqui este título aqui não somente tem a ver com o tema que eu acabo de conversar com o Bárbara e com a Reina aqui lá. Aqui é fragmento aqui e a película aqui que também está disponível no meu WhatsApp channel. Amanhã entrante do sorte de merdia, pois se você não tem nada de assim amanhã, que é já domingo, riba meu website você vai ganhar película disponível. E a película aqui, permite-me. Zo, dat praten, daar krijg je hoesneigingen van. Zie, a película aqui está a película Animal Farm. E o motivo de como aqui é para Animal Farm tá door como atende. Não mais tempo passado, me estava tendo evento caminho matineen en die enseñanza da papia, o conteúdo de Animal Farm não está adequado. Me não a compreender de como, mas sim, escuta. A mim, sim que tem a motivação de aqui com Animal Farm não está adequado. A mim que pensaria para me ver a mim se tem ele adequado. Mas sobre Animal Farm tá book que aunque tá book para muita, é se abre over de que tá real life. Ja, que gente tá quer que para sobre nos parse outro, nos mister confia outro. Então, é coisa bonita de conta aqui tá que você pensa que isso não é verdade. E me não tem echt pida para sobre não por echt pida voor de película aqui, door que tem combinação de imagem e também narração. Dus je hebt er zo'n verhaalverteller bij die het voorleest en af en toe hoor je dialoog ertussendoor. Het wordt vooral voorgelezen. Dus aqui is pida chiquito. El tema el tema musical, el soundtrack de la película aquí, que está grabado en 1954, ahora voy a ver calidad de la película aquí, bueno, te quiere que te chepe, pero nos vamos a escuchar un fragmento de Animal Farm, que voy por ganhar entrante de este sor akirato, arriba mi website. Esto guardo publicar e vou provar que integralmente, dus vou não ter de download, vou gewoon streaming arriba meu website e esse aqui está o fragmento que eu quero compartilhar. Vamos aqui.
E lo que nós acaba de ver bem é imagem aí, você sabe que passa aí não? Acaba de queimar todo o coisa com agricultor é burro, estava maltratando com os promédios, é zweep não, é cuchuna, é palo não tá, e não acaba de queimar todo o coisa não, estava a usar contra de não. E bota tende ding ekantika também com nanga integrar o sonido de animal não, que algo também que não te mira mas je ziet dat niet meer terug in tekenfilms. Weet je nog vroeger als je Tom en Jerry zag en je hoorde Tom lopen, hoorde je altijd dan hoorde je van die dikke blazers. En als je Jerry zag lopen, dan hoorde je tikkelikkelikkelik, dan hoorde je van die xylofoons, die hoge toontjes. Nu en dan een paar keer, niemand staat erbij stil dat er gewoon een heel orkest zat, die zat te kijken hoe die dingen bewegen om daar stukjes muziek in te spelen. En Animal Farm is in 1954, in 1954, na een película aqui. Mijn moeder was gewoon 10 jaar oud toen die film is gemaakt. Mijn moeder was 10 jaar oud toen die film is gemaakt. En toen bota mira kut het tempo en dan dat compreender te kijken wat de relatie is tussen muziek enerzijds en geluid. En hoe je dat kunt combineren en daar één mooi geheel van maken. Tegenwoordig is het van heb je een leuke rapsong of zo? Of heb je een leuke hardrock liedje of zo dat ik eronder kan zetten? Zo doen ze dat tegenwoordig. Ja, maar ja, precies, maar tegenwoordig is het gewoon beeld met achtergrondmuziek. Het is geen samenwerking meer. Maar dat is ook weer een heel onderwerp apart. Ja, op zich. Op zich, ja. Nee, omdat... Met de hele ontwikkeling van de technologie en hoe snel alles gaat en hoe eigenlijk het ambachtelijke vakmanschap en hoe de kwaliteit, het verlies van onze kwaliteit doordat alles snel is en de kwaliteit naar kwantiteit zijn en dat we terugkomen ook op de impact van die social media, moeten kunnen scrollen. Precies. Hier moet je je tijd voor nemen. Ja. Kwaliteit. Ja. Hier moet je echt je tijd voor nemen. Je moet ervoor gaan zitten. Je moet er ook even over gaan nadenken wat er in die film wordt gezegd. En je doet ook wat, hè? Want je zegt dat je kippenvel. Ik kreeg daar net kippenvel van, ja. Omdat terwijl ik kijk, realiseer ik me al die dingen tegelijk. Sommige mensen kijken ernaar en denken, ja, leuk beeld, leuk muziek. En ze staan er niet bij stil hoeveel energie daarin zit, hoeveel liefde ook daarin zit. Aandacht, maar ook het gedachtegoed van George Orwell, de schrijver, om dat over te brengen op het scherm. En een ultimo pida trivia, dat is gewoon leuk om te weten. Dit is de eerste tekenfilm die op Engelse bodem is gemaakt. Dus ik heb primeiro cartoon trabalhar na Inglaterra. E esta queda bonita, de 1954. Ja, e de forma que também nós chegamos na final de podcast aqui, me estou super contente que você não está aí comigo, que você está tomando tempo para sentar comigo. Tá quedando somente uma pergunta. Tem algo que você quer compartilhar com o público que assiste ou que escuta? Ja, wat ik heel graag nog zou willen zeggen, is dat iedereen is deel van de movement. Het is niet 2 mensen die de movement doen. Wij zijn even de stem, laten we het zo zeggen, van de movement. We spreken nu even in het Nederlands, maar de movement is veelstemmig, veeltalig, veelkleurig, alle productietechniek komen voorbij, alle boeren komen voorbij en wordt ook deelnemer van de movement. Deel de informatie die je hebt over de landbouw, deel de informatie, de kennis die je hebt over producten en sluit je aan, laat het weten en samen zijn we er verandering. Ja. Was dat alles wat je uit het Ja, eigenlijk wel. Samen zijn we de verandering voor een positieve Curaçao, voor ons volk. No. E de forma que, querido viewer, querido televidente, nós chegamos na final de outra edição de The Brunch with Maui Show. Para mim, maneira sempre, está honor e prazer me essa coisa que eu smaak. Me estava do director, apresentador, acompanhador de 2 co-apresentador AUE, que a compartilhar com você também na atividade diária e que contribuir também na economia de nosso país, compartilhando assim aqui informação de produção de comida local aqui na Curaçao.
Pues, nota que terminado outro de agradecemos também a atenção, desejamos feliz dia domingo, desfrutar de dia e lá nos vemos até próxima oportunidade. Let's go to the outro. That's all, folks.